Bij een grote bron in huis ben van de morgen 2 loodsen verlenging. In een van de loodsen ziet de kringloopwinkel van Omrin. De bron ontstier van de morgen om 1:05 in een container niet ook in een van de loodsen. Het vuur kon daarna oerslaan naar de gebouwen. Vanwege de omvang van de bron waren korpsen uit de hele provincie waar oproepen. De brand heeft gewoed naast het bedrijf Sonac, een vetsmelterij die op het terrein 2 grote tanks heeft waarin dierlijk vet is opgeslagen. De tanks werden aangestraald door de brand. Een van de tanks die voor een kwart gevuld was met vet werd behoorlijk aangestraald. We hebben beide tanks continu gekoeld. Er is volop ingezet op het koelen van die tanks om te voorkomen dat die mee zouden gaan in de vuurzee. Bij de bron kwam een protte reek vrij die het in de wiede omjouwing te zien wie. Een van de toegangsdieken naar de veerboten moest hij terug afslepen worden. Op het punt waar de brand is ontstaan ging de rook door de kracht behoorlijk omhoog en ging daarmee over het bewoonsgebied, kwam boven de woningen uit. De rook is weggetrokken richting de zee, richting het Wad. Er zijn diverse meetploegen actief in de omgeving. Die zijn continu aan het meten waar de rook neerkomt, wat er in de rook zit. En dat heeft geen extreem gevaarlijke situaties opgeleverd. Om 10 uur in het koord zijn bron master worden. Er is net één bij de bron verwonnen rekken.